Welkom bij het programma Gewest Friesland. We laten reportages zien dat die jet iets wien in het programma Van Gewest tot Gewest van de nationale televisie. Maar wij hier een eigen man daarin en dat weer Johan van der Zee, maar die zorgen dat er Friese reportages van komen. Maar zo nou en dan weer er Johan Meesken die uit Amsterdam bij naar Friesland daar komen en dan toch haar wat op de voorgrond zetten. En dus komen we bij Piet Burgers van de Lemmer. Ja. De koers hem van de Jan van Nief heen die hij kocht hier? Nee, ik kom al jaren. Toen ik bij Van Gewest kwam, toen vertelde mijn voorganger dat hij regelmatig contact heeft met Piet Burgers. En die skillen mij al heel gauw, want de mensen die skillen mijn onderwerpen, ja, dat hij op het bureau werd te werken, Cameroenezen aan werk hier. Daar gaan wij een reportage over maken. Ja. En doet Jan Niefveen aan de waterkamer. Piet Versels, telefoontjes van Piet Burgers. Ja. En nou ja, dat... Maar ook op zijn hobby. Ja, voetbal. Het voetballen, ja, want hij een beroemde voetballende broer. Ja, bij DWS. DWS voetballen die. Ja, en Piet nam dat min of meer oer in de Lemmer. Nou, ze wisten, in 74 Piet Burgers als wedstrijdleider van de Lemmer. Ik ben in Amsterdam geboren, 1921. Ik kom uit de Rozenstraat vandaan, uit Amsterdam. 13 jaar terug toen vroeg de heer Groot aan mij of ik voor het bedrijf in Lemmer wilde beginnen. Toen heb ik gezegd, nou ja, dat wil ik wel natuurlijk, maar daar moet ik eerst thuis over praten natuurlijk, want dat is een hele stap. Je weet hoe of dat gaat, je praat er met je naaste familieleden over. Wij hadden een gezin van 16 kinderen thuis. En je gaat altijd even je broertjes en zusjes vragen, hè, wat zou ik gaan doen? Hè? En nou, daar hoorde je natuurlijk allerlei opmerkingen van Bonifacius enzovoort, maar dat was niet alleen maar gebeurd natuurlijk. Vandaar dat ik daar niet bang voor was. Ik ben wel met de Lemsters verbonden, sterker dan met Amsterdam op het moment. Wat ik wil zeggen is het volgende. Zondag kan je de voetbalvereniging Lemmer maar met één ding blij maken. Namelijk met 2 punten. Je kan een zondag tegen Steenwijk laten zien dat Lemmer echt niet dat boerenclubje is wat men van Lemmer verwacht. Je kan een zondag laten tonen dat wij een elftal hebben dat niet alleen in die tweede klas mee kan draaien. En men heeft mij daar al eens een paar keer scheel voor aangekeken. Maar jullie kunnen een zondag tonen dat Lemmer een elftal heeft, dat wel degelijk in de eerste, zo nodig in de hoofdklasse kan meedraaien. Op een gegeven moment komt er iemand bij me thuis en die vroeg dus of ik leider van Lemmer 1 wilde worden. Ik heb gezegd, mijn heer, ik wil meewerken, maar u zult zelf ook mee moeten werken. U moet weten, Lemmer stond toen onderaan, in de 3e klas. En het zat erin dat ze degradeerden naar de 4e klas. Toen heb ik gezegd, mijn heren, op de eerste avond dat wij dus bij elkaar waren, ik wil het doen, maar zaterdagavonds zijn jullie om 11 uur in bed. Ben je niet in bed, dan praten we verder. Wat heb ik dus gedaan? Ik heb dus de fiets gepakt op zaterdagavond, 11:15, 10:11, en ik ben de spelers thuis gaan bezoeken, s'avonds om 11 uur. Nou, in Lemmer zeiden ze, die kerel is helemaal gek. En er waren zelfs bij, die zeiden, het schim van Lemmer is bezig. Dat was het. U bent een beetje een tiran geworden. Zo ziet men het wel, maar wanneer men dat zo beziet men het fout. Ik wil alleen discipline. Want met discipline kan je alleen een vereniging omhoog brengen. En wanneer je geen keiharde discipline in een vereniging hebt, dan is de vereniging gedoemd tot degradatie. Op de rechterkant, ja! Ja, hij wordt wakker.
Vorige week donderdag heb ik tegen jullie gezegd, de beuk moet erin. De beuk moet er wel sportief in. En wat hebben we gedaan? Voor de rust hebben we tegen Dokkum als lammetjes gevoetbald. Na de rust hebben we echt wel de beuk erin gegooid. En het resultaat was 3 doelpunten. Ditzelfde wil ik jullie meegeven tegen Steenwijk. De Koude Oorlog tegen Steenwijk is al aan de gang. Ik heb een gesprek gehad met de bestuurslid van Steenwijk. Mooi hè? Oh, geweldig! Wat een jongens, mooi hè? Jongens, mooi hè? De Koude Oorlog lijkt ook op een andere manier in Lemmer te zijn losgebrand. De nogal professionele aanpak van eerste elftalleider Burgers leidde onder andere tot het aantrekken van een sponsor. Een Duitse baareigenaar uit Lemmer was bereid enige duizenden guldens aan het voetbalelftal te besteden en dat is daar op den duur toch niet goed gevallen. Deze week is de sponsor weggestemd door de leden van de voetbalclub en de positie van eerste elftalleider Burgers wankelt. Het mentaliteitsverschil tussen de Amsterdammer en de Lemsters lijkt toch te groot te zijn. Natuurlijk heeft een Amsterdammer een andere mentaliteit. Maar wanneer je zo'n jaar of 12 hier in Lemmer rond scharrelt, dan verlies je toch wel wat van je Amsterdamse mentaliteit. En wat je natuurlijk wel houdt, althans ik heb het heel erg sterk, ik blijf doorzetten. En ook al zegt men het kan niet, zeg ik nog het gaat wel. En dat is hetgene waar de mensen hier aan wennen moeten. En waar ze ook vertrouwen in moeten krijgen. En deze nederlaag van vanmiddag, ach, dat zegt mij niet zoveel. Ik geloof dat het wel eens goed is dat je met je neus op de feiten gedrukt wordt. Ik geloof dat het wel goed is, de nederlaag. Enthousiaste man, hè? Ja. Lemmer, voetbalje, alles bij elkaar, weer prachtig. Ja. Dat is... Maar het roen ik net helemaal goed aan. Want hij ging dan maar de voetballers te eten in een restaurant. En dat werkte de sponsor. En daar weer een Orenberg op het zin. Dus hij had ook nog eens kort zijn elftal leerder aanwest. Of hij is nu aan de kant zit, dat weet ik niet meer. Ja, nee, oké. Nou goed. We houden op met voetbal in de Lemmer en we gaan naar het behouden huis op Skilge. Maar het behouden huis, dat stierf zelfs eerst op een eiland ergens daarbovenin. Want daar kwam Willem Barends te lanen. En dan komen we in het behouden huis op Skilge en dan komt er een tentoonstelling. Nou, zo eerst maar even naar de reportage. Die komt in 1996. Die moet precies richten, hè? Ja, hij moet precies op die ijsbeer komen. Dus trouwens, die ton fungeerde ook als uitgang. Hè? Dus die, hoeveel van die poppen zitten er nu in dat diagram? Ik heb er 9 gemaakt, plus ijsbeer. En hoe weet je nou wat voor kleren ze bijvoorbeeld aan moeten hebben? Nou, er is wel heel veel research al geweest. Hè? Dus via boeken, via de bibliotheek. De platen van Gerrit de Veer en de plaat van Issings heb ik toch wel een redelijke combinatie kunnen maken. Dus dit is wel verantwoord. Ik ga zitten, ik begin met een hoofd. Ik begin in feite eerst met de houding. Het evenwicht moet meteen goed zijn, dan komt het hoofd en de rest dat volgt.
Dus enkel de kleding, ja, daar zit je vast aan alle gegevens die er dan zijn. Ik heb echte wol gebruikt, er zijn wolresten gevonden op Nova Zembla. Dus daarvan weet ik dat dit is echt. Die polvosmutsen hebben ze gemaakt, die hebben ze ook echt gedragen. Ik heb het in feite op dezelfde manier heb ik het ook zo in elkaar gezet. Dus met de hand, want de mannen maakten ook zelf veel met de hand. Die muts hebben ze ook zelf gemaakt. Het moeten heel handige mensen geweest zijn. Deze rennende man die komt ook weer richting IJsbeer. Nu gaan we weer het evenwicht zoeken. Het komt op 1 millimeter. Ja, die gaat goed zo. Ja. En dan hebben we er hier ook nog een met een geweer. Die gaan we hier plaatsen. En dan ook weer richtend. Ja, wat is hij nou? Nee, ik dacht even, hij schiet nu zijn collega bijna. Ja, daar moet je zo op letten. Ja. Maar het is toch, als je die stoere mannenhoofden maakt, hè, dan is het zo belangrijk dat die houding klopt. Want anders wordt het bespottelijk. Die muts die heb ik dus ook precies zo gemaakt als 400 jaar geleden. Dus een viltdopje en dan al die wollen draadjes zo er doorheen gestoken. Dat hebben ze toen die tijd ook zo gedaan. Dus je laat toch 400 jaar geleden herleven. Dat vind ik wel het mooie van deze serie, hoor. In het Terschellingenmuseum is naast dit diorama nog veel meer over Willem Barents te zien. Zo kun je aan boord van het schip van Barents en Heemskerk stappen. Het varen van die expeditie was natuurlijk het belangrijkste van de hele reis. Door het varen werd hopelijk China bereikt. Dat was geen gemakkelijke zaak. Er zaten natuurlijk vele problemen bij. En ja, dat was eigenlijk het stuk avontuur wat ze beleefden. Dus vandaar dat we dit zo realistisch mogelijk hebben nagebouwd. Dus als je je voorstelt dat je in zo'n interieur zit, terwijl door het geweld van de ijsschotsen hoger dan het schip dit ding samengeperst wordt, dat de splinters uit de wand springen. Nou, dan begrijp je een beetje wat die mensen hebben doorgemaakt. En dat is een stukje van het verhaal dat wij hier eigenlijk willen accentueren. Behouden huis heb ik dus gemaakt. En dat is van plankjes gemaakt die doormidden zijn gezaagd van een pallet. Om de indruk te geven dat het gebruikt hout is, zeg maar. Waarbij de voorkant donkerder is gemaakt, omdat dat scheepshout is dat ze daarvoor hebben gebruikt. Ik heb de achtergrond geschilderd en het berglandschap wat in elkaar gezet met allerhande materialen. Het meeste kippengaas en plexiglas. En alles wat maar voorhanden is gebruikt. Het wordt een Terschellinger bezigheid zo langzaam, het maken van behouden huizen. Maar dit is wel de enige die niet helemaal compleet is. Want het is maar een stukje, het voorstuk. Dat is keurig gecamoufleerd in het diorama uiteraard, maar het is maar, het voorhuis is compleet. En de schoorsteen staat los en het voorste deel is maar 40 centimeter. Dus in werkelijkheid 2 meter. Ja, je moet rekening houden met beperkte ruimte, dus hij is half in het landschap gebouwd. Ik vind het heel mooi. Het leeft. Het moet nog goed uitgelicht worden. Maar ik vind het een heel mooi tafereel. Ik vind de proppen schitterend. En ik denk dat die het ook gaan doen straks. De achtergrond is maar bijzaak. Dat is achtergrond. Ja. De kleuren zijn bekend. Daar heb ik me ook aan vastgehouden. En nogmaals, de spullen die de mannen daar ter plekke gemaakt hebben, dat zijn die polvosmutsen. Ja, ze hadden Hollandse kleding, dus ze droegen hun Hollandse kleding met lagen over elkaar heen. Er zijn soms 4 broeken. Dus ik denk, dat moet zo geweest zijn, amper te bewegen. Maar wat is nou belangrijker? Een mooi geheel maken, mooie poppen maken? Of historisch alles heel erg verantwoord doen? Beide. En kan dat? Ik denk dat dit me aardig gelukt is, ja. Ja, ik ben er heel trots op.
Het is toch een brokje historie. Plus je creativiteit van het poppen maken op zich. En nu moet er nog wat sneeuw bij. Ja, ik zal even verder gaan. Ik had al een zak open. Uitkijken dat je niets omgooit. Siska Heren, mij dwaande van het geerstallen van een prachtige uitstalling in het behouden huis. Omdat goed het miniem al je kleermaken wordt prachtig. Van de skiertnis van Willem Baarden. Wist u daar nou een soort van? Nova Sembla? Dat is, Nou ja, de squalplaat. Ja. Op Squallen hing een plaat van het behouden huis. En Barends op Skilger zelfs. Ik bedoel, een Skilger. Ja. En daar wist ik dan mooi wat van. Ja. Siska Heren hiek net zo volle van Jet. Nee, een vrouw uit Enkhuizen, die al jeder voor dezelfde groep mensen poppen maken hier. Slauerhof bijvoorbeeld als popmaker. Ja, dat ik zei. Ja, oké. Ja. Nou, dat weer een kunstenares. Wij gaan naar een kunstenaar die de gouden tulp krijgt. Wat weer de gouden tulp? Net bij het hotels, maar ik weet het net. Nou, het weer een prijs in ieder geval van Tedman de Vries. Ja. En de game dan heen van zoiets van... Tedman weer natuurlijk in Friesland een begrip. Ja. En als die dan Zuid dat erop houdt, dan mag er wel bij wezen. Ja. Dus, maar hij kreeg eerst een gouden tulp. Hij kreeg een gouden tulp. Wat het erop houden. Ja. Want je in 69 praten voor. De Gouden Tulp, eerder door Fonogram uitgereikt aan Billy Vaughan en Lucille Starr, nu, 2 weken geleden, aan Tedman de Vries. Vanwege het succes dat hij met Friese grammofoonplaten, u hoort er een op de achtergrond, bereikte. Als de wilden haar rondjongen en de bloemkes iepen gaan, dan is de naaitig in het loon. Dit wie de start in 44, in bedgemolen slucht en jocht. De finish leidt in 69, want de tijd die had geen skof. 3 broeden en 2 zusters die er destijds mij reed. En harren heb ik het te danken, dit 25-jarig jubilee. De tijd had geen skof, de tijd had geen skof. De jocht en justere dagen, die het leven jou te dragen. Ja, geen verleden, de tijd had geen skof. Wie is Tedman de Vries? Onze vader. Ik ben de lokkigste man van hier de Frieske vrouw. Dit is geen show, lieve mensen, dit is weer. Want ik van Friesland en is Frieske mensen houd. Waar ik vast jongen mocht nou 25 jaar. En als ik zong, dan zong ik net in de woestijn. Ik stie in Friesland, ik stie er middenin. Een pocket wordt aangeboden met foto's en tekst over 25 jaar Tedman de Vries. Geschreven door Douwe Tamminga. Nee, dat moest ik. In het bijzonder boeide mij eigenlijk dit object, omdat deze mensen eigenlijk helemaal vanuit de dorpssfeer, vanuit de dilettantensfeer zijn opgekomen. En zo'n geweldige publiek en zo'n geweldige repertoire hebben opgebouwd in deze 25 jaar. Veel wijsjes uit de 40 programma's die Tedman de Vries schreef, zijn in Friesland erg populair geworden. Hier een melodie uit De Tijd had geen skoft, De Tijd staat niet stil. Het eerste programma dat in Friesland 1200 keer gespeeld werd. Het publiek dat Tedman de Vries heeft opgebouwd, dat bestond ook geloof ik wel voor een groot deel uit ouderen. Zolang er tenminste hij niet jongere krachten aantrok, wat hij natuurlijk ook wel heeft gedaan. Maar de oudere mensen die zich dus ook graag verloren in wat geweest is, hè, en het accentueren van de familieverbanden en het opvolgen van de generaties, al die dingen,
Dat heeft vooral de oudere mensen geboeid. En ook de Friezen buiten Friesland vooral geboeid. En die agrarische, plattelandse, min of meer idyllische sfeer die hij dus wist op te bouwen rond de boer en het boerenwerk en zo. Al die dingen, dat hebben de mensen dus zeer gewaardeerd. Heb je mijn plan voor de vakantie? Ja, wij al. Ja, mijn man en ik. We hebben het Christ dit voortendagelijks maar verkleden maken voor het oor hier. Ja, dat ze hem nog wel nu weer vinden. Maar dan leep je dan het heel hier op. En dan ben ik het heel hier zinnig kwaad. En als ik daar eens zijn of wat haarnijjurkjes zag, dan denk ik, nou ja, nou klinkt dat wel keepje. Maar is vakantie, hè, en dan doe ik het net. Nee, dat keepje ik niet. Daar gaat het over. Prachtige reizen hebben we maken mijn man en ik prachtig. Voor tweeling doe bij 14 dagen de Veluwe oerwest. Naar Nunspeet. Ja, maar ik naar Elspeet. En daarna je... nog wat me net maar in het 46, hè? Nee, maar prachtig weer. Ik vind het zo heel veel even om een week op het water in Friesland te zijn. Al heb ook mijn wiegje in Mokum gestaan. Mijn voorgeslacht komt hier uit Friesland vandaan. Mijn vader's moeder is geboren in Friets. Mijn moeder en vader was boerenknecht in Warstiens. Ik voel het Friese bloed door mijn aderen stromen. Ik kom nooit op de kar, want ik mag toch zo graag in het land van mijn voorvader komen. Tetman de Vries, dat is de man die gelijk staat wat het Fries cabaret betreft aan een Toon Hermans. Ik geloof niet dat een Toon Hermans zo gevierd wordt dan een Tetman hier. Als je met mij nog vreeg zoenen, waar had het willigste online? Dat jou dit werk terugzetten koenen, een feestje hoe lang het is een ei. Als een van je die vragen die, weet je me wat mijn ander kweer. Mijn succes op een Frieske planken, laai hem aan de oude klanken, aan de spraken van die spaken, van die memmen van die heid. Om te Fries en de Frie zinnen, deze taal net missen kennen, om die versen heel uw wijzen, in die taal verankerde leid. Je hak 25 jaar, dankbaar gebruik van makken, maar die taal dat eigene, koek de Friezen pakken. Zo is het precies, is heel wat oorzaas, sa is het correct. Zo serieus dat Douwe Tamminga, de artiest, Ja. Ik denk op een gegeven moment, hij begint te leiden in Douwe. Dat is, zo liep het dat al iets wat, maar... Ja, hij weet heel duidelijk voor de rest van Nederland aan het vertellen wat voor een groot man Tetman wil dat weer. Ja, Dat, goed. Hij zal stapje, maar hij is nooit stappen. Hè? Hij is net stoppen. Nee, hij woont er ook in. Woont er ook in, ja. Dat het eind. Dat is het ik van dit programma. Dat er na een week toch gewoon weer. Dus West-Friesland, Anton. Dag.